Nou, mooi hè? Het is al iets van 3 jaar bezig. Ik begon eerst met Shocking Blue en toen met de Outsiders en zo is het eigenlijk verder gegaan tot Herman Brood, QB en de hele Beat bij me koor. Mooi drumwerk van Cor van der Beek. Nou, het is een aparte sound. Het is net zoals we in Nederland, of zoals het tegenwoordig op maken. Het is echt maar instrumenten. Tegenwoordig, ik heb wel een beetje, maar het meeste maak ik gewoon mijn computer. En ik vind gewoon dat het bij drums en gitaar en basgitaar volle mooier is. En gewoon een zanger die het echt inzingt. En tegenwoordig wordt het in de studio heel anders opname als vroeger. Want geuren en kleuren zijn de nieuwe wereldmacht. Vechten gaat zo gauw vervelen. Nou, ik zal er even wat pakken. Ik heb bijvoorbeeld hier, QB in a Blizzard. Dat wie een bluesband uit Drenthe. Nou, dat vind ik echt prachtig. Dat is echt een meesteralbum, zeg maar. En de mensen die dit hebben maken, dat zijn echt voor mij de helden. Wat vinden die kameraden van deze hobby? Ja, ik heb een klasgenoot die vindt AC/DC ik leuk. En die oren vinden het een beetje apart. Want ja, ik draai eigenlijk van die Beatle boots. Toch, de krijgt nog wel steeds de kinderen nog wel aansprutsen, maar deze muziek. Er zijn nog steeds wel band die, als ze dit listeren, dat ze dat echt wel leuk vinden. Hoi. Hoi. Hier is de plaat weer. Bedankt. Zo. Nou. Dat moet duidelijk wezen, daar had het inderdaad net van een vreemde. Nee, dat is weer. Ja, allemaal zie schuld. Ja. Want het is dus al bij jou begonnen. Ja, het is, ik ben eigenlijk de grote verzamelaar ooit begonnen. Rock'n'roll is mijn grote passie, zeg maar. Ik speel zelf ook in een garage punkband. Dat zijn de Beavers. Hebben ze een tennis met maken. Ja, precies. En talloze singles. En zo is Boukijk met een paplepel ingegoten, het hele verhaal. Ja. Maar heb je hem dan ook een gezamenlijke collectie of hoe werkt dat? Nee, dit is zijn domein en boven een Pikmin collectietje. Mag je zien? Ja, die staat altijd mooi op. Ja. Het is gemaakt. Ja, zonder van het... Gekras op die hoes, ja. Ja. Ik kan ook zo naar erger, hè, dat de kinderen op die hoes krassen. Verder is wel mooi, nog in goede staat. Ja. Can't you hear me? Can't you hear me? Why don't you hear me? Why don't you hear me? Ja, ik wil iets van interviewen met artiesten of iets anders. Ik wil zelf ook wel muzikant worden en ik voel me ook een type als manager of producer bij iets. Dus het kan alle kanten uit. Gonna have a good time. We go shake him up till early morn. And I'm here to tell you that we gonna have some fun, so can't you hear me?